Bij de presentatie van Dairy Campus begint het hier weer tot dadelijks mis. De directie van PTC Plus viel haar net serieus noemen terug de projectpartners Universiteit Wageningen en de provincie Friesland. Directielid Ico Prins dreigde doe al de stekker uit oncheck te loeken als er geen financiële garanties voor de praktiekskwallen mogelijk wienen. Nou definitief net onder het Dairy Campus project meedien wordt, wil de Eresgroep het prakiekonderwijs in Dronten concentreren. Wij hebben hier een hartstikke mooi bedrijf met goede faciliteiten. En ja, wij hebben het idee dat we hier echt goed werk kunnen blijven doen. En dat wordt op deze manier onmogelijk gemaakt. Dit betekent dat op termijn een bedrijf voortgaat met een verschrikkelijk hoog oplaad aantal mensen hier aan het werk. Een bedrijf wat een grote dynamiek de afgelopen 50 jaar veroorzaken had in de Trinwaarden. Want je werkt een hele grote mensen met goede opleidingen. Die zijn actief in de verenigingen hier, in de dwarsbelangen. En dat hebben we merken kennen de afgelopen 50 jaar. En dat we dat verliezen, dat is triest. Docenten en meewerkers van PTC Plus krijgen daarom alle typen van de gemeente, nooit ze haar net bij de sluiting Dellissen willen. Het zelfstandige melkveebedrijf met 180 kei en een goed aanbod van cursisten biedt genoeg mogelijkheden om terug te gaan. Boven dat is de verliening je krijgt voor €1 miljoen extra investeerd. We denken dat we hier een toekomst hebben. Dat je met hier in oncheck nog even houden kunnen? Nou, ik denk zeker op korte termijn. We hebben hier hartstikke mooie faciliteiten. Vorig jaar een jaar terug geopend. En we zijn klaar voor praktijkleren. En ja, we denken dat we op termijn prima kunnen aansluiten bij Dairy Campus op een of andere manier. Maar ja, weggaan, sluiten is een grote kapitaalsvernietiging. We vinden het ook mooi dat de mensen het net leidzaam over haar heen komen laten, maar dat ze actie ondernemen willen. Want hier staat nogal wat. Dit is een prachtig bedrijf, wat de afgelopen 50 jaar absoluut zijn waarde in landbouw bewezen had. En het zou hartstikke spijtig zijn dat dat nog in één keer voortgaat. Een delegatie van de praktiekskwallen zal nijweeken met de directie van de Eresgroep om de tafel om de toekomstmogelijkheden in Oenscherk op een nij te bepraten.